Dag beste vrienden, vandaag 6 augustus, donderdag, vieren wij samen met de kerk het feest van de gedachte verandering van de Heer. Zuster, wat is dat voor iets? Dat is een heel mooi feest en wij herinneren de ervaring, de sterke ervaring van de drie leerlingen in de bergen van Tabor met Jezus, waarin Jezus is trouwde van het goddelijk licht die God de Vader over hem deed, ja, zoals in sluier die werd gescheurd, zodat de glorie en de goddelijke dimensie van Jezus heel duidelijk was voor de leerlingen. En vandaag, vanuit deze lezing en ook dit feest, mogen wij echt heel mooi genade ontvangen. Het is vandaag zo tussen in de week, maar het is een heel mooi ervaring met het woord van God dat wij vandaag mogen beleven. Ik ga een paar details proberen delen met u, zodat deze innerlijke reis in het woord van God in onszelf dieper kan zijn vanuit dit feest van vandaag. Maar ik raad u aan om vandaag echt bijzonder nog te bidden met het woord van God. Het is inderdaad vol van genade voor ons, voor de kerk, voor de wereld, voor ieder leerling van Jezus. En ik ga even voor u uitleggen hoe dat feest ontstaan is. Wat is de betekenis? Het is een feest en 6 augustus is 40 dagen voor het feest van kruisverheffing. Op 14 september viert de kerk ook het feest van de kruisverheffing. En 40 jaar daarvoor, vandaag 6 augustus, viert de kerk het feest van de gedachte verandering van de Heer. En die zijn een beetje verbonden met elkaar. Dat feest van, ik ga dat volledig lezen, dus zo kunnen we beter de betekenis. 40 dagen voor het feest van kruisverheffing, 14 september, herinnert de feestelijke viering van de gedachte verandering van de Heer eraan hoe Christus zijn leerlingen wilde voorbereiden op zijn dood aan het kruis. Dan, het feest van vandaag, van de gedachte verandering, is een voorbereiding van Jezus voor zijn leerlingen op zijn dood aan het kruis. En het feest van de kruisverheffing is een feest waarin de dood van Jezus aan het kruis en de genade die daaruit komt ook voor ons als geschenk te geven. En zijn verheerlijking op de berg vandaag bij dit feest van de gedachte verandering, Jezus wordt verheerlijkt aan de ogen van de leerlingen, is niet alleen een voorspel van zijn verrijzenis. Deze verheerlijking is niet alleen een voorspel van de verrijzenis van Jezus, maar ook een aankondiging van onze aanneming tot kinderen van God en van de heerlijkheid die eens het gehele lichaam van Christus ten deel zal vallen. Dan het is een feest die heeft voor ons verschillende boodschappen, verschillende accenten, ook vanuit het christelijk leven, deze geloof, dit geloof in de verrijzenis, deze toebehoring als kinderen van God en ook het deelnemen aan de heerlijkheid van Jezus zelf als kinderen van God, omdat wij in lichaam vormen met Christus. En dan het is een heel mooi feest en de moeite waard om een beetje zich te verdiepen. En vandaag zijn de lezingen ook heel interessant en heel toepassend met deze rode draad van deze ervaring. En dat zijn lezingen die ons helpen dieper inzien en mediteren over dat mysterie en deze ervaring die openbaart dit mysterie. En u hebt gezien dat wij twee mogelijkheden van lezingen hebben. En wij gaan één kiezen. Dat is van de tweede brief van Petrus. Wij gaan deze eerste mogelijkheid. Dat vermeed niet, dat verbod niet dat je de eerste keuze van het boek van Daniel neemt. Je bent vrij
Voor vandaag deze video nemen we dat, maar bij uw lectie u mag vrij kiezen. En daarna volgen we de psalm en het evangelie. Laten wij dan onze harten voorbereiden voor de komst van Jezus door zijn woord in ons hart. En ook vragen dat hij deze genade van diep luisteren, maar vandaag aan ons schenken door deze dag, deze lezingen, door alles dat wij gaan ontvangen. Vragen wij dat de Heilige Geest ons hart voorbereidt om God te beluisteren, diep te beluisteren. Het is dan de eerste lezing vanuit het tweede brief van Heilige Petrus. Dierbare, toen wij u de macht en de komst van onze Heer Jezus Christus verkondigden, beriepen wij ons niet op vernuftig bedachte mythen, maar wij spraken als ooggetuigen van zijn luister. Want hij heeft van God de Vader eer en verheerlijking ontvangen, toen door de verheven majesteit dit woord tot hem gericht werd. Deze is mijn geliefde Zoon, in wie ik mijn welbehagen heb. In deze stem hebben wij zelf uit de hemel horen klinken, toen wij met hem waren op de heilige berg. Hierdoor kreeg voor ons het woord van de profeten nog meer gezag. Nou, het is een mooi tekst en het is in leden, maar ook met een conclusie. Ik ga uitleggen waarom zeg ik zo. Wat Petrus hier vertelt, het is zijn indruk vanuit de ervaring die wij het evangelie pas gaan lezen. Maar het is heel mooi hoe hij dat vertelt als deze ervaring die bevestigt hen in het vertrouwen in het woord van de profeten. En dat was deze ervaring van de gedante verandering. Het was voor de Lilia een ervaring van bevestiging. Van zeker van binnenuit zijn, ja, dat, het is het. Dat is wat moet zijn. Jezus is de Zoon van God. En deze ervaring van versterking, van bevestiging, was het nodig voor de Lilia, omdat daarna gingen zij ook meeleden met Jezus, met zijn dood en ook alles dat daaronder hing van dit rouwproces tot de verheerlijk, tot de verrezenis. En deze ervaring van de gedante verandering hier vanuit deze situatie met Lilia was het een moment van versterking. Jezus wilde hem versterken voor wat zij gingen meemaken. En soms gebeurt dat ook met ons voor een beproeving of voor een moeilijke situatie. God bereidt ons voor. Hij heeft zo een overvloedige genade, een overvloedige ervaring waaruit wij kracht kunnen putten. En daarna zijn wij sterk. En dat kunnen wij pas beseffen als wij blijven terugdenken aan de genade die God aan ons heeft geschonken. En als wij dat doen, als in moeilijkheid komt of in uitdagend ervaring, dan kunnen wij als een christelijke persoon even stoppen, nadenken, naar achteruit kijken, maar om te zoeken de parels van de Heer. En dat is een bron van versterking voor ons. En soms kan God ons ook verwittigen van sommige situaties te kunnen komen. En zo kunnen wij ook door een christelijke manier ons voor te bereiden voor deze ervaring, om het te beleven door deze vereniging met onze Heer Jezus Christus. En daarna hebben wij de psalm 97. Het is een psalm die vooral verkondigt de goddelijk koninkrijk van Jezus. Het is een psalm die echt Jezus als koning en als almachtige koning verkondigt en ook beschrijft. Het zegt zo: de Heer is koning, de aarde mag juichen. Blij zijn de landen rondom de zee.
Donkere wolken vormen zijn leefwaard. Recht en gerechtigheid dragen zijn troon. Bergen smelten als waas voor de Heer, de Heerser van heel de wereld. De hemel verkondigt zijn heiligheid en alle wolken aanschouwen zijn glorie. Want heel de aarde staat onder uw macht. Hij zijt de hoogste der goden. Dan het is in psalm, als je tijd neemt, ook om te laten doordringen en bidden en zeggen, God, wat wilt u daaruit voor mij zeggen? Het is een psalm die voor ons deze heerlijkheid van God verkondigt. Donkere wolken vormen zijn leefwaard. Recht en gerechtigheid dragen zijn troon. De hemel verkondigt zijn heiligheid. En dat was toen bij de gedachteverandering. De hemel werd open en de stralen van de goddelijke dimensie, goddelijke gedachte van Jezus werd geopenbaard aan de lilien. En dat is een heel mooi verband dat de psalm maakt altijd met de lezen en met het thema van de dag. En daarna hebben wij het evangelie. Bij elk jaar, de liturgie heeft 3 jaren, A, B en C. Wij zijn in het jaar A. Dan is de lezing van dat verhaal van de gedachte verandering vanuit het evangelie volgens Matthäus. En wij lezen dat voor, het is Matthäus 17. In die tijd nam Jezus Petrus, Jacobus en diens broer Johannes met zich mee en bracht hen boven op een hoge berg, waar zij alleen waren. Hij werd voor hun ogen van gedaante veranderd. Zijn gelaat begon te stralen als de zon en zijn kleed werd glanzend als het licht. Opeens verschenen hun Mozes en Elia, die zich met hem onderhielden. Petrus nam het woord en zei tot Jezus, Heer, het is goed dat wij hier zijn. Als hij wilt dat ik hier 3 tenten opsla, één voor u, één voor Mozes en één voor Elia. Nog had hij niet uitgesproken of een lichtende wolk overschaduwde hen en uit de wolk klonk een stem. Dit is mijn zoon, de welbeminde, in wie ik mijn welbehagen heb gesteld. Luistert naar hem. Op het horen daarvan wierpen de leerlingen zich ter aarde neer, aangegrepen door een hevige vrees. Maar Jezus kwam naar hen toe, raakte hen aan en zei, staat op en wees niet bang. Toen zij hun ogen opsloegen, zagen zij niemand meer dan alleen Jezus. Onder het afdalen van de berg herlaste Jezus hun. Spreekt met niemand over wat ge hebt aanschouwd, voordat de mensenzoon uit de doden is opgestaan. Dat zijn de woorden van de Heer. Wij danken God. Dan het verhaal is wel heel duidelijk als ja, wat gebeurde. De leerlingen die erbij waren, Petrus, Jacobus en Johannes. En het is een ervaring met, die speelt met 2 zintuigen. Zien en horen. En wij bemerken hier bij dit verhaal, na het luisteren, werden de leerlingen echt bevangen door een vrees, een heilige vrees. Ze beseffen, ja, wat hier gebeurt is iets bijzonders. En de grootste oproep die we kunnen uithalen als boodschap vanuit dat feest, een van de grootste is luisteren. Beseffen dat God, dat Jezus ons oproept om te luisteren. En door te luisteren wordt de heerlijkheid, de glorie van Jezus ook voor ons geopenbaard. En dat is een heel
belangrijk genade in het christelijk leven, in het leven als leerling van Jezus, het leven van elk gedoopt. Elk gedoopte is een leerling van Jezus. En luisteren is iets dat niet zo gemakkelijk is. En soms luisteren wij beter als wij herkennen dat deze persoon iets belangrijk gaat zeggen. En hierbij deze ervaring is visueel besef van de leerlingen dat Jezus echt iets van God echt had. Ze wisten wel, maar dat moest nog bevestigd worden, elke keer meer. En na deze ervaring was dat oproep heel helder. Luister naar Hem. En dat is een ervaring die wij elke dag, ja, van de gedachte veranderen, dat we elke dag mogen beleven. En deze gedachte verandering kan voor ons vandaag als ervaring betekenen in moment van aanbidding, in moment van de lectio divina, in moment waarin ik ga even een beetje apart zijn, niet om geïsoleerd te zijn, maar om God te gaan ontmoeten. Met iemand met een groot I erbij te zijn. En dat is echt een ervaring, wij hebben uitgedrukt in ons gemeenschap, ervaring van de taboe. Dat betekent ervaring van deze diep luisteren en diep vereniging met Jezus. Wij denken ook vandaag, ja, als wij deze evangelie lezen aan het huis van in Belém, in het noorden van Brazilië, we hebben daar een huis. En het huis heet Monte Tabor. Berg Tabor. En het is heel mooi, omdat het is een beetje zo bovenaf. En als wij komen aanbidden daar bij de kapel, ja, dat doet mij altijd denken aan dit feest van vandaag. En deze ervaring van echt naar boven trekken en alleen Jezus ontmoeten. Dat is de aanbidding. Daarna wordt gezegd dat de leerlingen, als het gesproken wordt, ze waren heel, ja, vol van bang. Zo, ze waren, ja, zonder woorden. En Jezus nam ze op, opstaan en zei, daarna was Jezus alleen met hem. Dan deze ervaring van alleen te zijn met Jezus is echt een ervaring van de aanbidding ook. En wij mogen vandaag vragen voor ons, maar voor vele mensen die zo een ervaring van versterking van hun geloof nodig hebben, voor ons ook, voor onze vrienden, familieleden, dat wij deze kans mogen hebben om deze gedante verandering ervaring te mogen meemaken, zodat Jezus in zijn woorden dieper kunnen klinken in onze harten. En ik had ook, ja, ik was vandaag het bidden voor dat lectio. En ik zei, ja, we moeten in diep gedaan, in diep zin geven, in diep betekenis geven. En wij waren de rozenkransen het bidden en ik heb iets gevonden vanuit de gedachten, de schriften van heilige Elisabeth van de Drie-eenheid, die ook deze diep vereniging met Jezus heeft meegemaakt. En voor ons, zij is voor ons een voorbeeld van de vereniging met Jezus. En er zijn een paar vragen die ons helpen om deze ervaring van luisteren dieper te beleven en ook om ons dieper te kunnen beseffen, hoe ben ik aan het luisteren? Hoe ben ik de stem van God aan het beluisteren? En vanuit dit evangelie en dit feest van vandaag kunnen wij ons afvragen, doe ik de moeite om Hem te beluisteren? Hoe maak ik mijn lectio? Hoe ben ik aandachtig in de dag om God te beluisteren? Door een directe manier, maar ook door de mensen rondom mij. Hoe besteed ik tijd om bij Jezus te gaan? We hebben deze week ook de gedachtenis van de pastoor van Aars gevierd. En bij zijn tekst stond geschreven, ja, als wij binnen de kerk gaan, bereid ik dat voor? Wat ga ik zeggen aan Jezus? Of wil ik snel voorbij gaan? En ja, zonder deze bereidheid om te luisteren, of met de bereidheid met luisteren ga ik binnen in de kerk. En dat is een vraag die ons echt helpt. En ik zet mij als in de eerste plaats. Doe ik moeite om Hem te beluisteren?
En probeer ik beantwoorden aan het verlangen van het hart van Jezus om deze dialoog van liefde, van openbaring te beleven. En daarna, wij zien dat ook, dat dit feest van vandaag ons terugbrengt bij onze doopsel. Bij het doopsel van Jezus, wij zien dat in Matthäus 3, hoofdstuk 3, wordt ook gezegd, Jezus, hij is mijn zoon, mijn welbeminde. En toen, bij het doopsel, werd niet gezegd, luister naar hem. Maar hier, bij de ervaring van de gedante verandering, werd deze zin van het doopsel van Jezus herhaald en dat deel toegevoegd. Luister naar hem. Dan elke leerling, wij, iedereen die gedoopt zijn, hebben bij dit feest ook een bijzondere oproep om meer te luisteren. En dat is de bedoeling, als wij gedoopt zijn, als wij hervormd zijn, stellen wij dat duidelijk als in publiek onze verlangen om Jezus te volgen. En hoe gaan wij iemand volgen met wie wij niet spreken of met wie wij, ja, wie wij echt niet goed kennen. En Jezus leren kennen is deze ervaring van beluisteren, beleven ook. Vragen wij deze genade voor ons en ook voor alle mensen die soms ook heel veel moeite hebben om te beluisteren, om te luisteren. Het is niet gemakkelijk als wij een moeilijke periode meemaken, een druk leven hebben. Het is ja niet zo vanzelfsprekend. En onze gebed voor hem werkt in hun hart dat verlangen en deze kracht om deze stap te zetten. De openingsgebed van de Eucharistieviering, als u naar de Eucharistieviering vandaag zou gaan, ga je misschien dat gebed beluisteren. Die vraagt bij het begin van de viering juist deze genade van luisteren. Het zegt zo, verleen dat wij voor de stem van uw Zoon aandachtig zijn. En eens en voor altijd zijn mede-erfgenamen worden. Verleen dat wij voor de stem van uw Zoon aandachtig zijn. Het is aandachtig zijn aan de stem van God. Soms is het niet een kwestie dat wij niet willen luisteren. Maar soms zijn wij niet aandachtig. En dat gebeurt heel vaak in de dag. Maar elke keer dat wij terugkomen, beleven wij deze kleine ervaringen van gedante verandering. Dan het is een feest die heel actueel en die heel toepasselijk bij ons dagelijks leven. En daarom is het ook heel mooi vanuit de Lectio Divina om dat te ontdekken. Zodat wij bemoedigd kunnen worden in het proberen, in het strijden voor God om hem te beluisteren. En daarvoor kunnen wij ook het voorbeeld van onze moeder Maria volgen. Zij die diep heeft geluisterd en diep heeft, en niet diep, maar helemaal heeft beantwoord aan Gods stem, Gods roeping in haar leven. Wie zich roept Maria, vol van genade, de Heer is met u. Gezegend zijt hij boven alle vrouwen en gezegend is de vrucht van uw lichaam, Jezus. Heilige Maria, Moeder Gods, bid voor ons arme zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. De naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Dank u wel, God zegen u. Het is met een grote vreugde dat wij ieder van u willen bedanken voor al de reacties en de mensen die ons het helpen zijn met de verspreiding en de bekendmaking van deze missionair tombola voor het project met het compendium van Lectio Divina van dit jaar. Wij willen ieder van u van harte bedanken en ook onze gebed voor u verzekeren. En wij brengen via deze kleine oproep ook twee verrassingen. Wij gaan schenken aan degene die het meeste lotjes verkoopt in weekend hier in de Abdij van Tongerlo. Dan na het werk ga je ook rust kunnen vinden hier, ook met de gemeenschap van de paters en te bidden, te wandelen. Dat zou een heel mooi prijs zijn na een hard werk. En de tweede verrassing is gericht naar de mensen die de lotjes kopen. Als een persoon meer dan 3 lotjes zou kopen,
kreeg die persoon al direct in compendio. Die kan voor zichzelf zijn, of voor een cadeau, voor een geliefde persoon, of voor een persoon die soms moeilijkheden beleven, zodat deze persoon ook steun daaruit kan vinden en putten. En wij willen echt deze cadeautjes al geven, omdat wij geloven dat samen kunnen wij sterken en gaan wij dit project kunnen ondersteunen. Die is gericht naar het hart van elke persoon, zodat elke persoon het woord van God en God in zijn woord beter kan leren kennen. Van harte bedankt en wij blijven in gebed verbonden. Dank u wel.